Een goeie middag. Welkom op dag 5 van de uitreiking van de Sambafoon en het €1000 vastelovendstegoed. Het is een lekker temperatuurtje. Een beetje wat anders als boete. Lekker aangenaam. En het geluid van het water is ook nog eens lekker rustgevend. Maar ja, wat zien we? Dat is dan nog. Je ziet wat tegels. Je ziet water. Je ziet een stukje van Bewaker Twan en van een hoegheid. Maar ja, welke hoegheid is dat? Waarvan? En als je het weet, dan moet je zo snel mogelijk naar deze kant toe komen. Want dan maak je kans op de Sambafoon en de €1000 vastelovendstegoed. Want dat leidt even voor immers kloor. Maar je moest natuurlijk ook nog de rebus oplossen. Die toch wel best wel ingewikkeld is. En vandaag is het ook wel weer een pittige. Het is nog rustig. Misschien zien sommigen al onderweg. Misschien weten ze nog niet waar we staan. Blup, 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 blup. Het zal hartstikke spannend weer. Wie dadelijk als eerste is. Misschien komen we wel gelijk 2 of 3. Dat weten we nog niet. Want we zijn op dit moment nog nemers. En dus zijn er nog kansen genoeg. En dan komt iemand aan. De eerste. Dus ik kom naar binnen gerend. Hallo! Kom naar bij. Kom naar bij, je ziet de eerste. Medicator. En nu moet je dit oplossen. Je hebt nog de tijd, dus neem ook alle tijd. Dat is weer een pittige rebus in je. Oh, dat vond ik wel makkelijk. Dat is wel makkelijk, hè? Dat geloof ik niet. En dan kunnen we nog wel even aan zijn, hè? Ja, dus... ja. Wacht, ik zal je morgen ook hulp in zak, hè? Moet ik zeker hulp inschrijven. Een goedemiddag, kom erbij. Je ziet het tweede, ja. En ze hebben nog niks gezegd. Er is nu ook nog de rebus. Dat is even kijken. Hulp. Hulp. Want zelf geen flauw idee. Nee. Nou, ik denk wel, ja, maar ik wil het niet zien. Je hebt eindelijk kans, de wet. Je hebt eindelijk Ik wil het. ook gelijk hulp inschakelen. Hulp, dat is zelf ook niet.
Ik weer een pittige vandaag. Wanneer we het hier liggen. En wat zeggen ze? Ja, dat is helemaal kietje. Zie je nog een kiek, hè? Dat is veel te laag, hè? En dan niet hier. En nu toch? Oh, hier zo. Zus mich. Ik moet maar even Een rijden. zwembadje aan. Ik wil die 1000 euro willen vandaag. Help me. Is een liedje. Waar? Niet best, het heeft iets met vasteloven te maken. Joanne, ik ben op de televisie, ik ben al. Spanning op je op, hé. Waar gaat het nou weer? Chili alleen. Gezien ik zit met z'n tweeën, dus je hebt nog tijd, gaat er allebei volgens mij naar De neer. trompet en de trom. Waar? Ik ben in de trailer. Waar? Neem de tijd, neem de tijd. Joanne, zeg. Met de trompet en de trom. Waar? Het is weer een pittige vandaag. Weer. Ik heb dus verschillende dingen gezien. Het heeft met vasteloven te maken. Het is iets met vasteloven. Joanne, oh, daar steekt de bewaker. Hier is de benkje. Oh, ik weet het toch. Ja, ik moet één keer rooien, ja. Ja. Hier is er nog één alleen, één met mij samen. Oh, dat kan. Zo, kijk daar rooi, je hem ook. Nee, wacht, de tip van Fabricio. Fabricio. Ik ben zelf nerveus en de hier, vogel. Hans, Maar de vogel zag ik, de vogel is flamingo bij ons. En Fabricio, wacht, Fabricio, wat zegt Fabricio? Wat zegt Fabricio met weer? Weer. Ga maar niet zo goed, hè. Het ging over de rebus, hè. Dus je mag niet doen wat de hens zou zien, want dat ging om de locatie. En wat heeft Fabricio met de locatie te maken dan? Dat is ook dadelijk goed leggen. Maar je ziet doorheen, dat is het belangrijkste. Dus het gaat om de rebus. Ik heb het beetje volgens mij in de kop. Wat ziet je? Misschien... Ik zie glazen beer, een trommel, een trompet. En nog een keer beer. Een is de zaadjes volgens mij. En het is iets met een liedje of het Het heeft iets met vastlopen. Iets met Iets met vastlopen. vastlopen, dat kan wel alles zien. Ik kan van alles zien. Ik heb 3 gebracht met 3 pagon niet op. Wat zie je nou inmiddels al? Nee. Deze hulptroep is een carnavalist, maar die weet het ook niet. Misschien moet je een andere vragen. Je kunt meerdere mensen die kunnen helpen. Ja. Heel mooi vraagje, man. Je ziet nog steeds met z'n tweeën, want... Ja, dit was 2 minuten achter u. Die was 2 minuten live, had ik het al gezien. Oh, daar ligt er. Dit is al zwembad. Trek weg. Ze hebben weer een laatste goed gezocht, blijkbaar. Zo. Ja, Ja, dat zeg ik toch. We zijn doorgetraind. Hier kom ik zeker terug. Dus kijken of er nog meerdere aankomen, dus neem de tijd. Is het nog rustig even de rest? Wat erg. oké. En dan weet ze niet, en dan was ze hier en dan weet ze het niet. Ja, dat is nog steeds voor de rest Dus rustig, er waren dus ook we zo beginnen maar met moeilijk. z'n tweeën. Met de tweeën. Nee, vrouw, nog wachten. We hebben nou. Ik heb vanmorgen gezegd je- dat ik vandaag, ik dacht eerst bij de Oeh, dan vrouw. komen er verschillende games aan, dus durf je te wogen. Oh, ik kan geen foto maken, Joanne, ik ga maar. Dan kun je maar weer rijden, waar? Oh, nou, er komen best een hoop mensen aan. Hallo, goedemiddag. Kom maar bij. Gezien nog op tijd. Oh, fijn. Gezien nog in de race. Ja? Gezien nog in de race, Maar ze ja. zijn nog... Ja, oké. Moet je de komende wagen? Wat gaan we pogen wagen? Ik denk Bink. Pink? Ja. Fout.
Helaas. Mag ik hem proberen? Je mag het proberen, ja? Ik weet het niet, weet ik, maar ik mag hem nog niet zeggen. Er komen er steeds meer mensen aan, dus Ja. ik ben niet belangrijk nog wat wachten. Ja. De vrouw heeft me gestuurd, dus dan Is zag het je de zaadharmonie? Wat zet je? De zaadharmonie. Ik ben het wel. Joanna! Ja, best te laat, inderdaad. Joanna! Gefeliciteerd! Hey! Van de echte! Hartelijk bedankt! Wat een goed! Ja, merci! Nou is het even weg, ja. Kwam je er zelf op, was via een hulpteam? Nee, ik ben naar een ding hun beer en er bestaat daar, kijk, dat kopje wat draait. En dan zei Joanna, de zaadharmonie. Heel goed. Joanna, ik heb hem! De golden microfoon! Hoppa! Van Malika! We zien je, wat kom je vanavond? Goed gevierd? Oetremung, dear. Oetremung? Ja, En we gisteren een remunt van Sloan vieren. zeker. Ja. Eerder daar. Dus dit komt hartstikke goed van pas natuurlijk. Hoe de hemel gevallen. Kom mee, dan moest je met me mee. En Ik dan gaan moet we op in de prins. telefoon. Je moet naar de prins. Oh, niet naar de water. Prins Christen hier is van de Katers in Neel. Rijdt de sambafoonhoed. Dus kom maar mee, kom even kijken. Hey, 1000 euro! Hoppa! Allah! Allah! Fijn dat vast verloren bent. Merci! Oh, Malika, hartelijk! De zaadharmonie en Malika, dat wordt zaad. Dan moeten we alleen nog even de drie hints moeten we nog even... Oké. Kom ik, ja, geef me Zaad, kijken door. oh. We moeten alleen nog even de drie hints moeten we even nog uitleggen. Ja. Want de eerste, dat was De vogel. Dit is, Ik dacht de valk. Nee, Wat? dit is- nee, dit is dat is zwemba- flamingo. nee, ook niet. Het is een roerdom, het zwembad. Dat is Ja. een vogel. Dat Oh. staat bij de eerste. De tweede was Fabrizio met een liedje Ja. zwembad. Oh ja, ja. En de derde was slipgevaar. Ja, nou ja, hier is slipgevaar altijd in het zwembad. Dus Ja, dat waren de ik drie. zwem Die ja, is ik best wel zwem pittig. ja heel mijn leven. Ja, zeker. Maar morgen zien we truc, want we hebben nog 2 kansen voor de Gouden Sambafoon. Dus ja, speel morgen weer mee. En om is 11 voor. uur 9 kunnen we de eerste in online. Dus Het is voor bis morgen. als het in de zat. Het is voor als het in de zat. Yo! Brilliant. What